Welcome. This is the energy vibration lesson for the Tweeling Sun, Moon and Rising sign. And it is the tweede week van september 2017. En de week begint vanaf 11 september tot en met 11 september tot en met 17 september. Yes, sorry. Oké. Deze week is de week van de harde. Het is een zeer positieve week voor jullie tweelingmensen. Het is een van de beste weken voor jullie tweelingmensen. En we hebben de zodiac energy van ook de aarde. De energy vibration voor jullie in this week is dat meestal voor jullie krijgen een boodschap van iemand, een vuur, iemand die is een vuur energy. Dat is iemand die is een message of een vuur. This is een ram. Een leier of een boodschap mensen. Je krijgt een boodschap van een ram, een leier of een boodschapperpersoon. Oké? Dus jullie leier verwacht deze boodschap, whatever de boodschap dat komt voor jullie. Je krijgt echt een message daarvan, oké? En zo is de nacht van de riddle dat komt met een boodschap. Dus misschien krijg je een mail of iemand komt een boodschap of stuurt een boodschap naar je. Oké, als we gaan even kijken voor de week. We hebben een 9 van vuur op maandag. En dit is zeer positief, whatever de situatie is. Je bent beschermd en in de tijd. Je gaat even je innerlijke lucht, de energie, de genezing even gaan zoeken om je innerlijke lucht even op te winnen. En als je kijkt in deze foto, dan zie je de dame. Ze probeert met de ster om even lucht om te brengen. Dus dat is de gids. Jullie gids zit om jou te vertellen dat ze beschermt je als je neemt tijd om even te mediteren en op zoek naar je innerlijke licht. Oké? Je energy vibration is een beetje laag en soms heb je dat nodig. Dinsdag is een zeer positieve dag voor jullie vanwege dat jullie hebben de energy vibration van de keizerin. En de keizerin is hier en dit is zeer positief omdat wanneer zij komt is zoiets als een moederfiguur en ze bracht de prinses van Pentacles en dit is zeer positief. Wat gebeurt hier voor jullie tweelingmensen is dat op een dinsdag heb je mee te maken met een stiermaag of steenbokpersoon. En deze dame gaat je leven even veranderen. Ze gaat je echt positieve situatie in je leven gaan brengen. Een zeer positieve situatie in je leven gaan brengen. En ze gaat je helpen om je leven te verbeteren en met de genezing van je financiële situatie. Dus whatever de situatie is, je komt tegen een ram, een stier of een steenbokpersoon en die brak je en die wordt zoiets als een moederlijke figuur of een beschermde figuur in je leven. Oké? We gaan even verder. En als we gaan even verder, we hebben gewoon de energy vibration van jullie. De koningin van de lucht. De koningin van de lucht. En dat is jullie energy vibration. Dit is een zeer positieve week voor jullie tweelingmensen. Omdat wat gebeurt hier is dat je gaat even zien dat whatever je bent op zoek naar, je gaat het vinden. Whatever situatie dat is in je leven dat je op zoek naar nieuwe werk, nieuwe gelegenheid, nieuwe ontmoeten, nieuwe mensen, nieuwe positieve relatie, whatever de situatie is, daar komt een portal dat wordt geopend in deze week. Het kan op woensdag, maar het kan op een andere dag in de week voor jullie dames. En dames en heren, gebruik die energie in deze week, especially op woensdag, om even op zoek naar wat je wil in je leven. En dit is meer voor work en dat soort of dingen voor jullie, oké?
Zeer positief. Als ik ga even verder, we hebben de energy vibration van de 5 van staven. De 5 van staven is mensen in conflict. Mensen in conflict. Okay? Whatever de situatie is, and whatever conflicts that speelt, je bent beschermd. Okay? Je moet jezelf beschermd. En vraag de engels en de gids om jezelf te beschermen. Whatever the conflict is, whatever the conflict was, vraag je angels en gids om jou te beschermen in deze situatie. Oké? Dus we gaan even verder. We bekijken vrijdag. Een zeer positieve dag. Jullie number is de nummer 9. Een zeer positieve dag. En we hebben de energy vibration van de 7 van water. De 7 van water is zeer positief, omdat al je wens en droom komt uit. De energie van de 7 van water is een zeer positieve energie wanneer je begint om te manifesteren bepaalde dingen in je leven. En met de energie van de zon komt om jou deze positieve energie om te brengen. Dus whatever de situatie, whatever je wens in deze week, jullie tweelingmensen, het komt best wel uit. Het is voor een relatie, het gaat je echt lukken. Je vindt en je komt in contact met de juiste persoon, met de juiste relatie. Oké? Dus ik ga even verder. We hebben de energy vibration van de world. En de energy van de world is zeer positief. Op zaterdag is een positieve dag. En dan hebben wij de energy vibration van achievement. Dus, whatever de situatie is, en dit is wat ik heb gezegd voor jullie tweeling, positieve situatie, kom boven water, zeer positieve situatie. Je gaat jezelf best wel goed voelen in alles in je leven en je snapt precies wat je wil. Succes komt naar jullie naartoe. Heel veel acclimatie en wonderful experience. This is a zeer positieve week. De nummer 9 energy is zeer positief voor jullie in deze week. Dus ik ga even verder. De laatste kaart is op zondag en we hebben de energy vibration of the look. Dus, als ik heb gezegd, dit is ook een zeer positieve energy van nieuwe beginnings. Dus sommige mensen hebben nieuwe werk gevonden, sommige mensen hebben nieuwe relaties, sommige mensen hebben nieuwe woonplaats, woonroom, sommige mensen gaan even terug en dat soort dingen. En het is zeer positief. Maar, whatever de situatie is, je loopt weg van een situatie. Je loopt weg van een situatie en in de positive terms, jullie lopen weg van een situatie omdat dat was een negatieve situatie dat neemt plaats en je loopt weg van dat situatie en nou je bent even in balans. Oké? Liefde, wat gebeurt in deze weken is a positive. Whatever de situatie is, als je bent op zoek naar een relatie, als je bent in een relatie, het wordt is zeer positief. De engels is zoiets als die engel van liefde komt in jullie leven om even genezing in je relatie om te brengen. Oké? En dit is zeer positief. Als die engel brengt genezing in je liefste relatie, dit is zeer positief. Dit is een goed tijd voor jullie. En dit komt zeer positief uit voor iedereen in deze week in de liefde. Voor zakelijke endeavor, het is op dinsdag. Dinsdag is de dag voor whatever zakelijke dingen. Is een positieve dag dat alles wat je wil kan vragen in de zakelijke world is een zeer positieve dag. As we move verder, en we gaan even kijken. We hebben de conscious consumer. En dit is zeer positief. Omdat tegenwoordig hebben wij dat nodig van wekens door. Dus wij als een mens op deze planeet hebben zoveel weggegeven. En we kunnen het gebruiken om andere mensen om te helpen. Dus, dit is zeer positief. En ik weet dat jullie tweelingmensen is echt, jullie zijn echt van de beste
conscious. Mensen die denken over wat te kopen. En jullie heet heel gezond. Meestal van jullie. Omdat mijn beste vriend is Nederlandse. En die is ook weeskal en tweeling. En hij is heel goed. Hij heeft mij heel veel dingen geleerd. En this is zeer positief. Weet je, we lachen over iedereen en dat soort dingen. Maar de zeilmensen, de zeilmensen en de mensen van Zeeland kunnen heel veel mensen goede dingen leren. Oké? Dus dit is zeer positief. Oké? En zo bekijken je vraag, whatever je vraag was, in de toekomst. Whatever it is in de toekomst, het gaat je best wel lukken. Dus whatever it is in de toekomst, het gaat je best wel lukken. Dus whatever de vraag was in de toekomst, in de zeer positieve toekomst, dat kan een maand, een week of zo van nou, whatever je winst en droom was of je vragen, het gaat je best wel lukken. Dames en heren, ik ga het even zeggen. Namaste. En geniet van je week. Als je krijgt geen energy vibration voor de next 2 weken. Dat betekent dat ik zit nou in Florida. En de organen komen zo aan. Ja. Belachelijk. Omdat ik ben echt niet gewend aan deze dingen. En oké, dus als je krijgt geen energy vibration lezen, ga je eens even terug, even luisteren naar de maand van september lezen. En ik wens jullie een zeer, zeer positieve week. Oké? En ik ga zeggen namaste tot de volgende keer.